SCCN is niet aansprakelijk voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van een kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. Testing 1, 2 en dan we verwelkom you bakka na een radio show sa you neem missie. Je volgt a herhaling. Je stel op go check it op YouTube. En dan we begin barbecue air personeel voor Giants Autopaard. Ver naar de dames dappen na JST. Alle de personeelsleden dappen na slagerij Ashroef. Te kom ik de dames in a keuken dappen na lekkies. You tuned into SCCN. You're sexy, cool and crazy. Network DC. Na A Dekoloog. Afgestudeerd van Decologische faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je eigen programma. A Dek. En tirena 21 september. En if je volvoeding internationale ontwikkelingen, dan tide 21 september naar de internationale dag van de vrede. Dus ruzie maken is vandaag niet toegestaan. Dus geen ruzie maken tijdens het vechten en niet vechten tijdens het ruzie maken vandaag niet. Dit jaar is het thema van UN, is de United Nations, de internationale dag van de vrede, dat na togetherness for peace, omdat hem geberekend dat hij bakka die om een oorlog feti. Ja, wat waren de twee grote, ja, de Eerste Wereldoorlog, ja, de Tweede Wereldoorlog, bakka Eerste Wereldoorlog, de man bij mij Volkenbond, je weet het toch, Volkenbond was de voorloper van de Verenigde Naties, we noemen man jaren qua VN en is de brokken gibt cheese ook ba over de spanningen die er in de wereld met die ene man van Noord-Korea, Kim Jong-un of Kim Jong-un of ja, je weet wie ik bedoel, maar ter voorkoming voor de sociëteit om leer op vrede tussen mens en ziel, vrede tussen landen onderling en gewoon vrede in een intermenselijk verkeer. 21 september, de dag van de internationale vrede. Nee, de internationale dag van de vrede. If je leest haar tekeningen volvo. A Dek. En dat een buschauffeur zei onder route PDP. En hoorde ati terego abra ap parabroiki. Want ube ko Jeremiakba taki want to plangen op die brug daar zitten niet zo goed. Dus 3 machine teken voorzichtig tere abra a udu broiki dape na parakriek. Maar gelukkig uko Jeremiakba voor a voorlichter voor a ministerie voor openbare werken. Dat is niemand minder dan Raul Suedo MC Ulana Semma me bedoel taki noan broeiadores naf commodores. Want a herstructuur voor a broekie is een staalconstructie, maar er zijn wel dwarsliggers dat en niet mensen die het beleid dwarsliggen. Dus dwarsliggende houtblokken zijn de maar zitten en bakker ik is de rij over planken, de planken abrasaye rij. We want toef ding een kon de oudere lijner toch? Dus de reepsa met de auto of met de bus moet je heel beleefd praten met die planken op die brug, want de planken ouro moro you. Je neemt met tegen wat of de planken de voor Eerste Wereldoorlog dat je bribator jong. Zo, dus ze zijn nu dringend aan vervanging toe. Dus de masseria PDP. Isabi toch zo naar een route zeep sadape para Maribo, Domburg, Podosiri. Ja, en alleen dat me bedoel, moest de chiso voorzichtig. Ja, na table reepsa club 77. Usap direct. Fos idora waf de winkri pe de man be kap klein als je niet sabi te wet taki. Geef voor je al die decologische informatie zodat je precies kan weten over soort gebied waar taxibedrijf momenteel wel een broodje dape Tapuripa dat na sa Raul Suedo a.k.a. MC Ula a persvoorlichter voor OW en melden want dat want toe constructiewerkzaamheden of in de plaats dape maar een biggie vraagteken contact wat is er eigenlijk na
tonnage gewicht zijn gebeurd op je. Want aan de ene kant van die brug zie je 8 ton. Aan de andere kant zie je 5 ton. Dus wacht die. Dus als een chauffeur en weegt 3 ton, dan mam stap uit, laat die truck zelf rijden. Je denkt gewoon, nou, wat kan het eigenlijk zijn, jongens? Oh. Maar hoe kon je meer? Voor een persvoorlichter voor het ministerie voor OW. Dezelfde persoon van Raúl Suedo, a.k.a. Isab Suma, me bedoel MC Ula. Dat binnenkort de Alassano City Center, want in een Daljang 4 project, dan de Moharen Spang helemaal picobello fijn City Center Bundesliga. Dat ook toe den bordjes voor het tonnage gewicht sa City Center pottaplijn. Want tot en met nu we Jeremia. Dat zelfs onder begeleiding van onze beste kameraad de politie. Dat de mij abra nanga diepladder, nanga gewoon graafmachine, nanga excavator tappen. Jongens, zij gebeuren in akondre. Decologisch bekeken. En dan in Aruba, op Tamara de verkiezingen dappen. Want Isabi, we moeten je op de hoogte houden van wat er gebeurt. Overal waar er Surinamers zijn. Hij sapt een programma die zie. Tap A Dek is niet alleen een radioshow, ook toe tap internet, dus maar ik volging voor de op de hoogte van de laatste ontwikkelingen overal waar er Surinamers wonen. Waar im geberekend taki, Jeremia bataki, jap AVP, jap MEP, ja AVP na abena NPS voor Aruba, toch zo? Ja, asem groen me bedoel, no broeia zomaar. En dan heb je af MEP, dat na bijna ABOP voor Aruba, want ze zijn supergeel. En dan heb je af por, oké, dus Tamara, dat we Jeremia de laatste informatie over hoe die verkiezingen in Aruba zijn verlopen. Maar dat we Freus komen katapas Ranankade hier in I Love SMA Suriname. Dat zijn gerleki was spoiti nosari. En Tim tak was spoiti nosari, bepaalde dames en heren. Zie je, daarom zeg ik mijn vriend, hij moet altijd verlengen. Want was spoiti nosari. Nee, Anna spoiti dat, zei je, denk je. Kamer 13 gaat verlengen. Nee, Anna spoiti dat. Nee, Arki. Zie, luister, hoor, kijk, begrijp. En verstaan waar het in deze specifieke kwestie over gaat. Een groot tekort aan vaccins voor gele koorts en polio. Polio is dat zijn kinderaandoeningen die je kan krijgen en daarom de mij vaccineer je er tegen toch. Dus alle de spoitie, hoeveel spuitjes moet je in totaal krijgen? Ja, 5. Mario Wanki Sebi. Mijn begreep, zei ik. Trouwens, is was een vreemd. Kan dat de man nakama. Ja, maar ja. Kom nog wat om ze die pinatori. Maar elke normaal kind krijgt 5 vaccinatiespuitjes. Met een vast Wanki Sebi. Maar no de want dringend tekort komt aan de gele koorts naar een polio-vaccin. Waardoor agerleki awan spoiti nosari principe. Abif drip komit wachti a spoiti. Want momenteel ukoere voor Patrick. Welke Patrick? Patrick Pengel. En een full me bedoel. Nee, dan heb ik bar streng dat we naar het paleis-kabinet van de president. De man zei volk aan decologie. Nee, en een Pengel dat me bedoel. Me bedoel Patrick Pengel, de minister van Volksgezondheid. Kom niet in de war, want je hebt 2 Patrick Pengelen. Pengelen of Pengels. Meer vol voor Pengel dan dit. Nou, oh ja, zeker. Patrick Pengels, je hebt 2 Patrick Pengels. Die samen tak in een minister. Wel, na zeggen voor een minister Patrick Pengel, dan hebben we een kriebroeiadores na afkomendores. Niemand hoeft in het warretje, uit het warretje of in de war te komen, want de bestelling is al geplaatst bij PAHO, dat na World Health Organization, Pan American, we bedoel, we bedoel toch zo. Sa zorgen dat alles aan het City Center komt, Bundesliga, en Noah Mangnaf meken druk. Dat ding komt in orde, dat varkentje wordt wel gewassen. Maar in de tussentijd is dat vast aan dit toch, als je misschien woont in een buurt waar je kan staan op jouw balkon en een steentje gooien en het komt precies in het andere huis terecht. Zo, alleen Libi. Buurvrouw, ja, hoe gaat het met u? Heeft u een konoflook en 2 slaablaadjes voor me? Ik zou even wat koken, maar mijn les heeft gaan winkelen. Maar geeft u maar dat geld? Maar gaat dat geld? Ik snap toch alleen Libi. Dus daar hebben we even geleend bij onze buren, Guyana. Maar de man heeft plein nog een beetje ding, want Guyana leent ook bij ons nog met grap. Ja, best abi. Guyana leent ook. De man leent remmers laatst. Lange remmers. Is dat nasser nou? Nee, nog of begreep me verkeerd. Maar alleen Libi, alleen dat voorlopig, gezien het feit dat hij medicamenten... Gezien het feit dat de vaccins voor polio naar een gele koorts nog de in voorraad no de. Je leest dat tekening en volvo. Tap A Dek.
En op 16 september jongsleden dat de man kon verwijderen aan standbeeld dat bij presidentieel Parijs, paleis, me bedoel, voor Barnett Leon. Wel, wie was deze Barnett Leon, a.k.a. Koolipapa? Wel, amas bij de waf de gezagsdragers in het ding voor a kolonisatie voor Suriname, a kondre pewetang. En bijna eigenlijk je actiesrefie. Wat gaat er binnenlang of binnenkort gebeuren in Isle of SME? Gezien het feit dat de man dat onze geschiedenis moet herschreven worden. Zo. Stel je hebt een tatoeage van je lover gezet. Doe vreemd. Want een heleboel van jullie doen het, hebben het al gedaan, zijn van plan het te doen. Anderen hadden eentje en hebben het ook geschiedsherschrijving. Stel dat je een tatoeage van de naam van je lover ergens hebt. En hoe aan kon gebeuren, we hopen het natuurlijk niet. We kloppen het in, we kloppen het af, isabi. En dan plotseling, uno kon taekwondo moro. Luciano kon niet. Isabi toch, jij gaat jouw route, hij zijn route, zo. Vraagteken, dubbele punt. Want isabi, mitak nee, laat me een proef op de som nemen. Mitak Jam, stel dat you tatoeëer you lover. Maar dat zo aan mij, mitak even man, no begin ik toen haastig antwoord. Stel dat je tatoeëert aan neef voor je lover en jullie hebben al 2 kinderen en jullie gaan niet meer met elkaar. Ga je vosmik batakje, amatak me boeren, dat je moet zijn zo. Dus dat is ook een stukje geschiedsherschrijving. We begrijpen? Nee, onbegrijpbaar. Want in Athene voor een kolonisatie, voor Isle of SME Suriname akonder de pewetang, dat werkelijk meneer Barnett Leon, Koolipapa, ben de een markant figuur die levert en bijdrage in een kolonisatieproces van toen, dat ook gezien kon worden als het algemeen nationaal belang. Zo, je begrijpt wat ik bedoel. Zo. Dus nu de vraag ik kom. Dat if je verwijder een tatoeage voor je lobbywang. Nou een stukje geschiedsvervalsing je doen. Eens was het je lobbywang. Zodanig dat je tatoeëren. Nee, pot dames. Uno doe en ik ken dames die dat getatoeëerd op hun borst. Hebben daar een tatoeage gemaakt tot een zwaluw. Boven die zwaluw staat er Erik. Die Erik met qua rotzooi. Erik trouwa heer draakje. Wie briefbaat. Nee, maar het zijn dingen die gebeuren. Stel dat Toema Fetti. 2 mensen die kennen met elkaar gevochten. En je vraagt morgen eentje. Suma wina Fetti. Sa ala tu otegi. Mi. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. A Dek. Uit dekologisch en statistisch onderzoek is gebleken dat per jaar na 30 baby's epsa abigifaya ik kon te overlijden en dat de man vindt dat men moet hier wat aan gaan doen. Wel, in Nederland en in Amerika, dat de man op een nieuwe methode nangasa de man kan voorkomen dat hij ook is zo'n sterfte naar baby's tussen 0 en 1 jaar. Doordat eigenlijk ook kan voorkomen een bacteriële infectie. Sa vaak is de aher boosdoener in atordisi. Zo. Maar een nieuwe methode. Zijn mij gebruikbaar in Nederland en in Yankee Amerika. Wel, het kost nog al wat geld. Dus nodig de man de bezig naar een crowdfunding. En temta crowdfunding naar mijn broken even decologisch. Wat is crowdfunding? Crowdfunding na te morelijk wansma op het een sentiment voor een project uit. Isabi, je weet wat het project is, je hoort ervan en je geeft jouw financiële ondersteuning eraan. Dus lik van de man nu. Want start een project voor een nieuwe methode dat die. Voor zorgen dat minder baby's komen te overlijden als gevolg van bacteriële infecties. De crowd, ja, je schrijft naar deel van crowd, moet je hebben funding. Decologisch bekeken. En want door van geschiedenis bakken, want je kent het verhaal van El Dorado, de vergulde man. Wel, volgens mij, de man bij ontdek aan meer voor El Dorado in het boven Saramaka gebied niet zo lang terug. Want de man voor I Am Gold barbecue, tak de man steunen op een biggie goudader. En dat go to bari pengelang pangelang, go to bari pengelang pangelang, maar maak gebreken is geen ontvangst. Dus laten we de
banga niet. Laten we de beer niet verkopen voordat we de huid hebben geschoten. Nee, de huid niet verkopen voordat we de beer hebben geschoten. Ja, dat na volgorde vast aan. We luisteren wat er gebeurt. Nou, de man begint met de berekening naar de planning. Zo naar de man. We in een Matawai gebied en temtak Matawai gebied. Dan moet je ook een beetje weten hoe die kaart van Suriname eruit ziet. Visaptak boven Saramaka. Als je het district Saramaka pakt, dan heb je toch na Wanika krijg je Saramaka als je zo reden naar Nikeri. Het bovenloop van de Saramaka rivier, dan kom je, oké, Matawai libaye committee zo of de Samaka kare Piki Samaka, Matigua lok toeving, de midesmaf Alcataja en zo Matawai faya zo. Je gebreken zou taktier boy zo. Wel, de dorpsgemeenschappen dat begin met de geberekening naar een berekening wat er zal moeten gebeuren met die middelen die binnenkort zullen vrijkomen. Te de man bigi roko a Eldorado go to dat a bigi bradi goudadder. Bij de man kost dat het gaat om zacht gesteente, dus makkelijk winbaar goud. Er is nog geen feasibility, haalbaarheidsstudie gemaakt. Dus nog een beetje mekwaloge berekening. Er is nog geen studie gedaan. Maar no dekba. Na zeggen voor DC Yvonne Wonnie Pinas. Sa de aangewezen DC voor a boven Saramaka gebied. Dat de gezagsdragers samen naar de verschillende NGO's. Naar de smarapena omgeving. Moet beginnen sa de taekwondo. Naar de middelen. Sa binnenkort of vreemdersum dape. Decologisch bekeken. Don't drink and drive. Wees geen alcoholmobilist. Dat is sowieso iets wat we vaak hebben gezegd. En we blijven aan je uitleggen. Ook al is de verkeersveiligheidsmaand voorbij. Wel, im gewerken. Tak wa man die nyame en lekker niet te zuinig. Bekonde onderin en met de vloed van alcohol. Tak ama stop en wagi dat in een service station aan de Wilhelminastraat. Dama actie van zekere Fabian P. Voor Rea Mangona osso meer zorg pa mij tang zo. Wel, een onbekend man die is dus daarom, wanneer ik zeg shopping no boom, dat de bartender en de barkeeper no mora kangami. Maar toen si voor shopping nooit nog aan Bundesliga, want dan was nyame zo dusdanig, dat want trama abi vervoera man poti. We die Fabian P. Dorothy dek bij onderweg naar meer zorg, dan maar stoppen voertuig onverwachts gewoon. Tegen maar dat zei ik er zelf. Me want gaan we creëren want me bij een batra water of drinkjes misere visa bij van me smeren alcohol zo me want drink toe maar me want drink alcohol me want drink water zo. Dus daar maar een bom suma. Aman die bij de in beschonken dronken toestand lik het niet te zuinig zo. We dan maar een bom. Daarom gebeurt dat Fabian P. China Eastern een bom tak. Hey, wakti sentiment lighter vloed zo. Dat Fabian P. kon kies wan ketting trek reactie. Dan ma hara herbombel purai tama anu. Bigi renegade. Maar a ondernemer, a winkelier me bedoel. Die bij de stomdronken jompo saka uit tawagi barbecue. Tak voel ma, voel ma teki misari show. En naar de omstanders. Voor a OOT, a omstanders ondersteuningsteam. Gelukkig bij kan schieten aan te hulp. En die verdachte is aangehouden. En overleg... Die verdachte is aangehouden en in overleg met het Openbaar Ministerie is hij in verzekering gesteld. Dat nasa een publiciteitsdienst van de politie in melden. Je leest haar tekeningen Volvo. A Dek. Criminaliteit kent geen tijd. En als je kijkt aan je Facebookpage decologisch bekeken, dan denk je China Eastern een filmpje zou allemaal lood op is de over wat overval die pleeg naar een service station dat in de highway. Bij plotseling, als je dat den pomp bedient de trek op lomp, zag gewoon je denkt, hou wat, ze doen aan sprint tijdens werkuren, nee. Achterna gezeten, door want to criminele bradis koppen die jump ook moppen uit, want Toyota Crown, je bribato. Wat Toyota Crown. Long grab den tas voor den dames. En dat want de dames trek op. Maar dat in haar heerworteling dat akon Valentino. Dat man kon... Zo'n man. A rover, a criminele bradiskop. Werk allergische jongen en een blauw capuchon. Kon nakke want to moffem. Grab a sentiment. Renegade gwebaka. Maar gelukkig... Gelukkig een sterke arm voor de wet kon kiezen zing de maas gelijk. Dus zo is hij nu naar roverseizoen, maar de scotus heeft daar uit toe. A Dek.
En dan is er nog weer taktier atori over het intermenselijk verkeer en de relaties tussen man en vrouw. Van bijna uit statistieken je ziet dat veel jonge koppels scheiden. Gelukkig is de bij op geval 50 jaar getrouwd. En we hadden ook gevraagd aan die mensen hoe het gaat. Hij zei, hoe doe je het wel? Luisteren. Soms als een nieuwe katoen mooi. We man vermoord partner om gespaard geld. Jongens, safe zijn na kon er eigenlijk, jongens. Zo. De politie heeft woensdag de 31-jarige Claudio S. in verzekering gesteld omdat hij maar zijn vrouw Psa Biggie fire. Hij wordt ervan verdacht zijn 38-jarige vriendin Agatha Derby in het dorp Nieuw Koffiekamp afgelopen dinsdagavond te hebben vermoord. Dan wat ik aan mijn bouw een yoghurt gaf. Roos aan bedoel aan mijn joker. Hij heeft er gewurgd, jongens. Zeep, kondre, jongens. Zo. Volgens verklaringen van de verdachte had hij wat geld gespaard bij zijn vriendin. Op die bewuste avond, na amango lange na vrienden na oso, fugoteka heer sentiment samen bespaar. Maar toen hij thuis bij zijn vrienden aankwam en arriveerde en vroeg Taki, is hij bij afvraag toch? Vraag sabe mek walos maurak. We asem vraag aan maar stel. Pa mon de moyere pa money de. Dus hij wil weten waar dat geld is. Dus aan mijn actie van money. En toen ontstond er een ruzie. Maar moet het altijd zo zijn wanneer je die vraag hoort. Per amoni de trobi moest komen. Jongens, dat was een vreemdje. Nee, echt een vreemdje naar Kondria. Weet je aan maar stellen vraag. Waar is dat geld? Per amoni de. Dat zijn kon lopen uit de hand. Iwan trobi. Waardoor aman de koef kaffiset en sladoor. Maar mijn jokra vrouw heeft er gewerkt. Telek afro komt Sabigi Fire en ano inwa agustaat wetang. Dus Claudio is hangende het onderzoek in verzekering gesteld. Is jammer. Wel, agers Lucky, we moeten nog veel doen aan acceptatie van anders seksueel geaarden. Want als ze lopen uit de hand. Petu John Sleutels. En dat wat Dek is op zo'n moment bedoel. En ik zeg een John Sleutel. Wie is een John? Want John en wie een sleutel. Oh! Junkie. 2 drugsverslaafden raakten slaags met elkaar. Pas aan kon lopen uit de hand zo dusdanig dat den breng makandra letsels toe. En als je hoort dat 2 drugsverslaafden, 2 crackhead, 2 speedy, toen notenkrakers lik voor elkaar en tapa dek. Vasanga des refi. Wat kunnen de redenen zijn? Oh, zeker, of de man teka trama pit. Oké, dat kan ook even zijn. Wacht, dek. Me denk aan de of de man kieber en pijp en dat trama go smoke aan man via doe. Ik het hem tak via doe dat de man tapa kade sap samen bedoelt toch zo. Nee, het ging helemaal niet om. Ene heeft de ander zijn pit gerookt of zijn via doe en zijn pijp gestolen of zijn taffles. Want dat heb je ook nog, een taffles. Zijn tafarel nee aan de guanga man tafarel. Nee, aarkies aan gebeuren zo. We awam den drugsverslaafde John Sleutel, Junkie, Sakara trad drugsverslaafde. Yo, homo, yo, sang. Dus, if I'm a bekara, maar you junkie, you. No, boy, hinderen, man. Ja, niet meer, junkie, sang, zo mijn kar homo. Hey, daar, dat is de jaren. Midden, daar, dat is zo, dat zijn lopen uit de hand, zo dusdanig. Tak de mas valt des ref aan. En breng makandra letsels toe. Pe atrouwam, nakawam, de met een hard voorwerp op zijn hoofd. En atrouwam op een beurt. Tik een steek voorwerp. En steek aan man door, like een radiator, jongens. Zij zijn na kondre. Dus bijna pa man bedenk, aboshire die broedu. Amastaka broedu weet hij helemaal, je begreep samen bedoelt ook zo. Maar na een bezoek aan de spoedeisende hulp, dan zijn ze na afstand met het Openbaar Ministerie heen gezonden. De man geberekend eenmaal toet krijgt het joek makandra aan en mek niks uit. Dekke logisch bekeken. We wap chimpis sarito. Die kon gebeuren dat we midden naar in Koef-Kafistan volgens mij. Nieuwe zorg weg met check ook even naar Koef-Kafistan hier. Maar ja, wat 21-jarige jongeman komt sa abigifaya. Het lijk is aangetroffen. En dat is maar besap gelegen dat bego om een jongeman die zie. Sa elibi wan bestaan pe amai tan in wan to bos gaasjes dape. Pa man ben nak wan chin krot potfest refi. En er wat persoonlijke spullen van hem daar zijn aangetroffen. En ja, we condoleerden nabestaanden in hoeverre er familie van deze man te vinden is. Maar agerlikkie dinsdag jongkleden, dan was bij de happy birthday. Maar sommige mensen hebben wel echt pech rond hun jaardag en volgens mij. Want ubeko jere want torif sander is aan skriki mio.
taksang. Amanga herne Cedric Sheng. Jongens, arkis aan gebeurno. We, waman tap een jaardag. Geberekend tak no. Min heb sa jaardag niet zo. Dus volgens mij, misschien was hij ook op Facebook. Hoor. Dat kan niet. Soms Facebook herinnert maar dat je jarig bent. Ook al heb je geen feest. Dus misschien kan dit... Even hoe denk ruim. Kan dit naar Facebook poten mij een probleem meer. Maar ik nou goed dadelijk. Dus maar goeie stak me van jou die na niks. Dus dan mag sago je wenkel dat passanderij. Dan mag me buiten wenkel bakken maar dat omu kom merk optak. Ama vagerlijk ama borsu komoro biji. Vagerlijk ama oksel kom bradi. Isab de oksel inkooperstok. Isab de massa nee gebruik shoppingtas. Maar alles wordt onder de oksel gestopt. Zo. Wel, die de man fulera zeker Cedric dat let fessa wenkel. De man ko Vincent de Miranda 60 pakje zout met die hand. Tak ama gebreken iemand la hip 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 happy birthday. Wan bruine boenen met zoutvlees. Abo niet te zuinig op je jaardag. Maar dan moet je dat geld ervoor hebben, toch zo? Dus dat je afstemmen met het Openbaar Ministerie. Dat we eens wat verjaardagsfeest samen organiseren op kosten van de winkelier. Dan man kolo happy birthday in zee. Nou kom ook om verstereo. Weet die. Ben dat decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je eigen programma. Tap